Ja, dit is een van mijn eerste stillevensschilderijen waar ik wat een echte Kuytwaard is, zeg maar. Dus ik probeer ook altijd, dat is met alle schilderijen sindsdien ook gebeurd, dat ik probeer heel goed na te denken van wat ik wel en wat ik niet wil schilderen. Wat ik wel weergeef en niet. En toen de tijd, nu nog steeds trouwens, keek ik ook heel erg naar Morandi. En dat zie je hier aan, dit lijntje. Dit is echt zo'n typisch Morandi. Dat doet Morandi vaak. Dat heb ik van Morandi toen overgenomen. Dus dat is eigenlijk, dat moet een beetje een krachtige schilderij zijn, maar die ook heel stil is. En voor mijn gevoel zit het hier wel een beetje in. Stil, mooi, ja. Dus dit is een van mijn eerste schilderijtjes van stillevens waar ik tevreden over was. Deze kant moet ik op. Deze kant, dit ruikt goed, zeg maar. Deze kant wil ik op. Christian Kuytwaard speelt al jaren een vooraanstaande rol binnen de Friese schilderkunst. Een reistige en bijzonder aardige man die al jaren stiltjeswijs zijn eigen gang gaat. Schilderend in zijn atelier, achter huis of tekenend in de natuur, zie ik het ernaar hoe het licht en skaat de dingen om je heen zichtbaar maakt. En dan altijd krijgt weer even oors. Concentratie, stilte, discipline en eenvoud, en misschien ook wel weemoed, binnen woorden die het alles mooi het werk in de mond te krijgen hebben. Zuiver fluisterend vertelt er hoe bijzonder en mooi de gewoonste dingen in zijn eigen wezen kennen. Kopke, beem, wetter, stromen. Een avonturier op de vierkante centimeter. Ik met grote aandacht, al schilderend het lawaai om de dingen heen en weer helpt. Om zo uiteindelijk oer te houden wat er echt aan doet. Achter huis is zijn atelier in Oudebekeer werkt het er elke dag. Stipt als een ambtenaar. De week begint altijd op dezelfde manier, met het maatje van een lieds stilleven in een witte doze. En elke keer weer verwondert er hem erover dat zoiets eenvoudigs haast altijd wat moois oplevert. Ik heb een paneeltje van 28 bij 20 centimeter, 28 centimeter hoog, 20 centimeter breed. En op dit formaat gebaseerd heb ik een kistje gemaakt, dus de helft groter in principe. En in dat kistje heb ik van binnen wit geschilderd. En dan pak ik één voorwerp wat er gewoon in past, wat mij inspireert, zeg maar. En dat schilder ik wit en dan zet ik erin en dan schilder ik dat na. Het is ook een onderzoek naar wat je allemaal, wat je kan schilderen. Dat je zelfs zo'n stom takje als dit, dat je dat als onderwerp kan nemen. Gewoon een takje met blaadjes. Je schildert het wit, je zet het erin en er gebeurt wel wat. Voor mij was het een ontdekking dat ik een schilderij kon maken van een plankje. Gewoon een plankje, meer niet. Hè? Dus geen olifant, maar een plankje. En van dit plankje heb ik een hele serie gemaakt. Dus elk schilderijtje is anders. Dus dat je van niks, bijna niks, iets kan maken. Het gaat eigenlijk gewoon over het kijken. Het kijken naar hoe het licht in zo'n box valt en hoe de schaduw zich gedraagt in zo'n box. En het gaat ook over stilte. Dit is het ultieme stilte eigenlijk. Zo'n afgesloten box
waar wel heel veel licht in kan vallen. Dit is een tak. Bovenaf. En hier zijn alleen aan de linkerkant zie je alleen de whitebox zonder onderwerp erin. Hè? Dat kan ook nog, dat je op een gegeven moment alleen die whitebox als onderwerp neemt. Maar elke week maak ik er één. Ik heb er nu al, dus nu dik over de 300 zit ik al. Als kind was ik al gefascineerd door de zee. De zee. Ik keek altijd naar Kapitein Cousteau, die films over de diepzee en onderwaterfilms. Dat heb ik altijd al gehad. Ik vond het geweldig. Nog steeds mag ik heel graag naar die onderwaterfilms kijken. Daar word ik helemaal rustig van. En de combinatie eigenlijk van dat... Ja, ik wou avontuur. Hè? Toen ik 16 was, toen wou ik op avontuur. Dus avontuur en zee, nou dat is marine. Zo is dat gekomen. Maar de marine wie net het einddoel. Als jonkje mocht er altijd al graag tekenen en schilderen. En een 4 jaar varen hier er genoeg geld sparen om aan een orendream, een studie aan een kunstacademie te beginnen. Voor mij is dit ook puur avontuur. Hè? Het kijken naar de dingen. En elke keer als ik weer van mijn ateliertje naar mijn huis loop en dan zie ik hoe het licht valt in de tuin, dat vind ik al geweldig. Dus voor mij, en elke keer je maakt iets nieuws. Hè? Er is niks. En je begint te werken en na een tijdje heb je iets. Dat is voor mij 100% avontuur. Ja. En meer in het hoofd, hè? Eigenlijk is schilderen een kwestie van tussen de oren. Het is een reis in je hoofd de hele tijd. Hè? Je creëert iets wat er nog niet is. Dat is allemaal dat is een geestelijk avontuur. Om te ontdekken wat je nou echt wilt. Om te ontdekken wat nou mijn stijl is of wat mijn manier van kijken is. Dat heeft 6, 7 jaar geduurd voordat het wat was. Tenminste, voordat het een beetje de goede richting inging. Ja. En wat was dat toen? Nou, ik heb toen heel veel buiten geschilderd. In allemaal verschillende stijlen. Dus realistisch. En ik ging echt zoeken. Wat is nou sommige schilders die hebben zo'n groot geluk. Die doen meteen al dat wat bij hen past. Maar het was voor mij toch wel een hele zoektocht. Ook abstract schilderen. En hele toestand was dat. Buiten tekenen met veel stift en dat op doek en zo. En allemaal verschillende dingen. Tot op een gegeven moment steeds kwam ik wel verder op de focus, op de schaduw. En eventueel op dat vretend licht. En op een gegeven moment kwam ik iets en denk ik, nu herken ik mij daarin. Dit staat in het boek. Dit is een van die eerste schilderijen waar ik dacht, nou nu wordt het een beetje... Kijk, hier heb je dat vretend licht, zie je dat? Het licht komt van rechts en het loopt zo door. Dus die tak is hetzelfde als de ruimte erachter. En dat zie je hier ook zo. Dit is een gebouwtje. Dit is ook een gebouwtje dat ervoor staat. Kijken. Ja, hier staat ook een gebouwtje voor. En dit is de zijkant van een gevel van een gebouw. En die ruimte gaat over in de ruimte van het gebouw. En ook over in die takken. Op een gegeven moment begon ik een beetje op deze manier te schilderen. En toen dacht ik, van deze kant moet ik een beetje op. Dit is gewoon een studieboekje. Dit is een soort studieboekje. Van internet haal ik dan schilders die ook met structuren bezig zijn. Want op een gegeven moment ben ik dus gaan focussen ook op structuren. Ja. Dit zijn allemaal... Kijk, dit zijn dan onze geweldige Piet Mondriaan. Prachtig, hè? Mooie zee. Daan van Golden. En dit is een Japanse houtsnede. Maar waarom doe je dit? Gewoon om... Het is puur studie. Dus kijk, zit ik erin en dan... Ik teken het ook wel na. En dan... Kijk, en hier heb ik dan gegeven... Oké, dit zijn dan schilderijen van mezelf. Dat doe ik dan niet zo van, kijk mij nou eens, maar hoe het zich verhoudt met al die andere dingen. Daar doe ik dat voor.
Als dan denkt van, als ze in die geval, ja, dan passen ze er wel tussen. En dan Ja, hebben ze ja. dezelfde soort kwaliteit. Ja, eigenlijk wel. Kijk, dan kan je bijvoorbeeld zeggen van nou, zo'n schilderij of zo. Stel je voor, je hangt dat hiernaast. Ja, Hè? ja. Zal het dan niet zeggen van, zo is het ook wel een beetje. Een soort kwaliteits proberen te oordelen. Maar hier, kijk, dit zijn gewoon fotostudies van mezelf. Kijk, die structuren. Dit is gewoon van blad. Bijvoorbeeld dit schilderij. Wat daar hangt, dat is van dit stukje volgens mij. Op dit stukje, ik weet niet. Maar het verandert heel... Ja, maar kan je zien, hè? Je begint hier en je eindigt daar. Het is een heel totaal ander schilderij. Dus ook een nieuw schilderij. Daar hangt hij er ook, omdat hij hangt te drogen. Kijk, en hier. Kijk, hier heb ik een schilderij van gemaakt. Ja. Dit zijn mijn eigen foto's. Ja. En, die heeft op het stroom maken? Ja. En daar maak ik weer tekeningen van. En dus samen met die foto's en die tekeningen kom ik dan tot een nieuw schilderij. Het oudste geluid dat er bestaat, hè? Volgens mij. De branding. Het geruis van de branding. Moet een van de oudste geluiden zijn. Elke keer hetzelfde, elke keer anders. Het verdrijft eigenlijk allemaal gedachten. Die ruis verdrijft gedachten. Het perspectief en die structuur zie je hier heel erg mooi. Al die dingetjes die steeds kleiner worden. En daar gebruik ik tekening voor, maar daar kan je heel goed ook foto's voor gebruiken. Om te kijken hoe dat in elkaar zit. En die bekijk ik dan thuis opnieuw en opnieuw. En daar komen weer nieuwe tekeningen uit. En van die twee dingen, die foto's en die tekeningen, komen dan weer, als het goed is, kunnen daar schilderijen uit voorkomen. Ik zag net daar bij die, dat vond ik heel mooi, dat zie je nou ook een beetje. De zon die daar doorheen komt. En dat gaf van die mooie lange horizontale schaduw, gaf dat. Dit is een beetje die vloedlijn, dit is van die mesheften. En dat vind ik fijn. Maar ben je dan op zich nou een soort met vorm van esthetiek? Of zit er dan ook nog een bepaalde emotie? Of? Nou, kijk, wat dat betreft is het heel simpel. Je moet gewoon iets moois maken. Hè? Je moet iets moois maken en als je iets... Schoonheid ontroert, hè? Schoonheid. Dus als je iets moois maakt, wat gebeurt er dan? Mensen gaan er naar kijken. En als het moment dat mensen er naar kijken, kan je dan je boodschap kwijt. Maar als je iets... Ik heb toch een beetje een boodschap. Hè? Leer kijken naar de dingen. Kijk naar het licht en het donker. Mensen, doe je ogen open. Dat zit er eigenlijk wel in. Maar als je iets lelijks maakt, wat gebeurt er dan? Mensen wenden hun hoofd af. Dus ja, dus je moet iets moois maken en dat geeft ook troost. Schoonheid. Dus die laag zit, er zijn allemaal verschillende lagen zitten erin. Hè? Schoonheid, dat zorgt ervoor dat je naar kijkt. Het geeft je ook troost. Maar het zorgt ook voor dat je naar kijkt en dat je die boodschap, die verborgen boodschap over stilte en over licht, dat je die ook tot je neemt. Dat is een beetje een geheime agenda. Ja, dan vind je eigenlijk dat mensen net goed genoeg zorgen. Hier is een voorbeeld van. Ja, soms is het wel jammer dat mensen... Bijvoorbeeld een heel belangrijk element in het dagelijks leven, als je over straat loopt en het is mooi weer, is de schaduw. Niemand kijkt naar schaduw. Ik fietste een tijdje terug, een flinke tijd terug, naar school om mijn kinderen op te halen. En ik fietste naar een andere vader van een kindje. En er liep een hele mooie schaduw over de weg van Beuken, hier in het dorp. Ik zei, wat een mooie schaduw, hè, zei ik. En die man die keek maar of ik niet goed wijs was. Die denkt, waar heeft hij dan godsnaam over? Ja, zo. En dan denk ik, natuurlijk, iedereen kijkt op zijn eigen specialistische manier. En die man kijkt misschien weer heel goed naar de... Mooie auto's. Mooie auto's, ja, bijvoorbeeld. Dat is ook... Maar daar word je wel van bewust dat je dan op een manier kijkt die... Dat is ook wel eens een beetje eenzaam trouwens. Dit is een Vermeer. En haal ik het persoon, de brieflezer, haal ik er dan uit. Hier heb ik ook schilderijen van gemaakt trouwens, van Vermeer. Ik heb een ontzettende bewondering altijd voor werk van anderen, voor anderen. Werk van anderen. Kijk, ik heb dan bijvoorbeeld... En dat zit allemaal facetten. Hè? Bij de ene kunstenaar vind je bijvoorbeeld dat hij ontzettend goed is in kleur, zeg maar iets. En de andere heeft die man briljante ideeën, of hele heldere, logische ideeën. En de andere denkt, wat een ongelooflijk technische begaafdheid heeft hij. Of nee, zo allemaal facetten uit iemands oeuvre, dat vind ik dan heel erg mooi. Ja. Voor wat ik nu... Dit werk past
wat hij maakt past niet echt bij mij. Maar zijn manier van denken wel. Daar leer ik heel veel van. Dit is dus David Hockney. Ja. En David Hockney is ook een geweldige tekenaar. En hij denkt heel mooi logisch na over schilderen en over waarneming. Is hij gewoon in de buitenlucht gewoon aquarellen gaan maken. En dit heb ik nou gemaakt. Maar dat herken ik mij ook. Daar voel ik mij ook een beetje verwant met. Dus ik denk, goh, die man die gaat lekker buiten. Gewoon buiten. Maakt hij dit. En dit is ook gewoon lekker buiten gemaakt. Hij houdt gewoon van het leven. En hij is gefascineerd door wat hij ziet. En dan maakt hij schilderijen van. Dat is het eigenlijk. Ja, Willem van Althuis. Hè? Dat is dus een schilder. Kijk, heb ik hier. Onder andere bekend geworden met zijn visafslag Laaksen. Deze gebouwtjes. En ik voel me wel sterk verwant met hem. Hè? Ook omdat hij een enorme beheersing heeft. Hij beheerst zich heel erg voordat hij gaat schilderen. Ik zag een boekje in de bibliotheek in Heerenveen. Toen dacht ik, dat is een goede schilder. Die woont er vlakbij. Ik woonde toen in Heerenveen. En zo simpel is het natuurlijk. Hè? Dan kunnen hele goede schilders of goede muzikanten, die kunnen vlakbij wonen. Je hoeft niet altijd heel ver weg te kijken. Maar ik vind het is een geweldige schilder. Ik heb van hem ook veel geleerd eigenlijk. Maar hij heeft ook heel sterk naar Morandi gekeken. Dus we hebben eigenlijk dezelfde voorouders. Ja, het is wel heel bijzonder dat het hier in het museum is. Hè? Deze internationale topschilder hier in het Museum Belvedere. En Morandi is een beetje moeder van Belvedere. Want je hebt alle Belvedere schilders, die waren gek op deze man. Op het werk van deze man. En nu hangt het hier, in dit mooie museum. Een beetje schilder van mededogen, hè? Net als onze Jopie Huisman. Spulletjes die je voor €1 op de markt kan kopen of zo. Die schildert hij opnieuw en opnieuw. Hè? Tientallen jaren lang. Steeds weer hetzelfde onderwerp. En maar weer schilderen. En mooi. En altijd hetzelfde compositieschema, maar toch elk schilderij is weer anders. Wat is dan de magie? Ja, dat is zo moeilijk uit te leggen. Of uit te leggen, ik begrijp het eigenlijk ook niet. Ik kan er niet achter komen wat nou de magie is. Maar het slaat me gewoon het gezicht zo geweldig, vind ik dat. Deze, hè? Ja, die is ook mooi. Vind ik ook fantastisch. Maar die dan met dat licht erin. Bijna geen kleur. Ja, voor mij zit het geheim in dat licht en in die eenvoud. Kijk, het zijn natuurlijk al die potjes en die vaasjes en die dingetjes, die hebben natuurlijk al een soort aanraakbaarheid en kwetsbaarheid. Het zijn allemaal van die gebruikte dingetjes die je wel eens in de handen hebt gehad. En die zet je dan bij elkaar en dat wordt natuurlijk ook in één keer heel aandoenlijk, heel menselijk. Op een naïeve, onschuldige manier. Je hebt ook van die kunstenaars die extravert en die nog groter zijn dan Christian qua lengte. En die hebben Appel als voorbeeld, omdat ze ook zo zijn. En Christian is in zijn schilderen introverter, beschouwelijker, contemplatiever, meditatiever. Ja, dan kom je als vanzelf uit bij, als je dan toch een grote meester voorbeeld moet kiezen, dan kom je vanzelf uit bij Morandi. Denk ik. Dat is een heel logische stap. Ja. En die verhouding tot Morandi, ja, het gevoel voor licht, maar ook weer verstilling en ook het durven wegschilderen van dingen. Hè. Wat Christian heel nadrukkelijk heeft. Daar zie je geen bijkomstigheden meer, daar zie je geen details meer. Daar wordt het alleen nog maar licht en schaduw die de vormen betekenen. En dat vind ik in zijn werk zo interessant. Ja. Ik had eigenlijk ook wel in de tijd van die Haagse schoolschilders willen leven, denk ik wel eens. En die mensen die buiten schilderen, die impressionisten. Dat had ik wel heel leuk gevonden. Ja, dat kun je zelf bepalen, dat is de dorst of net dorst. Ja, maar ik denk altijd, kijk, ik ben toch een beetje bewust van die kunstgeschiedenis. Dat is er allemaal al geweest. En ja, wat zal ik dan ook nog eens een keertje weer impressionistische schilderijen maken? En dit kan wel, want dit is gewoon studie en 100% plezier. Ik probeer het trouwens wel volledig inzet te doen, hoor. Het is niet zo dat ik dit... Ik doe evenveel mijn best op deze dingetjes dan op mijn schilderijen. Dat maakt niks uit. Ik neem het ook even serieus.
Maar dit wordt nooit geëxposeerd of zo. Hè? Dit is altijd gewoon puur particulier, privé. De meeste aquarel hebben nog niemand gezien. Daar gaat het mij ook niet om. Sjoerd de Vries heeft ook een keertje gezegd tegen mij, die schilderijtjes zijn een gebed voor stilte. Het zijn al kleine, eigenlijk is dit allemaal een beetje zo. Het zijn kleine bidpogentjes, eigenlijk wel, voor stilte, voor de rust. Voor de oertrilling die overal in zit of zo, zoiets. Dat ervaar ik eigenlijk wel. Ik ben christelijk opgevoed en ik ben het eigenlijk helaas niet meer, want ik kan het niet meer zijn. Dat vind ik eigenlijk ook wel weer jammer. Dat lijkt me ook wel heel mooi als je echt gelovig kan zijn. Maar er zit wel een kiemetje toen gelegd wat er nog steeds in zit. En daar ben ik wel heel blij om. Dus kijk, die verwondering kan je denk ik ook alleen maar als je met een beetje religieuze blik naar de dingen kijkt. Denk ik. Zo zit het bij mij wel in elkaar, denk ik. Ja. Dat ook alles tijdelijk is. Hè? Wat ik net zei, hè? Je kan hier een uur zitten of een dag zitten. Je kan wel misschien wel 20, 30, 40 dingen maken. Dat betekent ook dat alles verandert. Niks blijft hetzelfde. Alles verandert. Alles verplaatst, wordt uitgegumd uiteindelijk. Daar heeft het ook mee te maken. Alles verandert. Ik wil vasthouden. Welkom. Dankjewel. Gijsbert van der Wal is kunstcriticus, radiomaker en schreeuwt onder oren over kunst in het NRC. Hij kent Christian al een paar jaar. Interviewde hem voor de catalogus bij zijn laatste tentoonstelling in Museum Belvedere verleden jaar en is vooral geïnteresseerd in Christian's tekeningen. Ik denk als je zoveel tekent als jij, altijd maar je schetsboekje bij hebt en overal ieder doodmoment, of niet doodmoment, maar ieder moment eigenlijk gewoon aan het tekenen bent, omdat je het zo lekker vindt om te tekenen, dan ga je op een gegeven moment tekenen alsof je zoals een ander schrijft. Het heeft te maken met hoe mooi de wereld is. Ja. Hoeveel er moeite waard is om te tekenen, om naar te kijken. En het heeft gewoon met kijken te maken. Want als je iets tekent, kijk je en dan kijk je echt goed. Als je alleen maar kijkt, dan zie je wel iets, maar je moet het tekenen. En dan gaan je ogen echt open. Ja. En dat is Christian's kant van de zaak. En ik vind dan nog mijn kant, of onze kant van de zaak, is dat dan die levensvreugde van jou, of dat kijkplezier van jou op ons kan overslaan. Dat je denkt, nou inderdaad, ik had er nooit zo naar gekeken, maar alles is een groot wonder eigenlijk. Waar je door, klinkt een beetje zalvend, maar het maakt wel heel veel uit voor je plezier in het leven. Dat je overal aandachtig naar kunt kijken. Kijk hoe die structuur is hier, die dingetjes. Ja. Die structuur. Kijk, het leuke van Christian is dat hij op niemand lijkt. Hij lijkt op allerlei mensen misschien een beetje. Je kunt zien dat hij naar dit en dat heeft gekeken. Maar uiteindelijk doet hij daar iets mee. Of verwerkt hij dat of verteert hij dat op zo'n manier. En komt daar zoveel van zijn eigen kijk en persoonlijkheid en ideeën bij. Dat het toch vooral op Christian Kuytwaert lijkt. En op niemand anders. Dus dat maakt toch een interessante kunstenaar. Dat vind ik dan wel fijn, hè? Want misschien ons gezegd, als je bijvoorbeeld die aquarelletjes maakt van de zee en van de wolken, Ja. en dan voel ik me wel heel erg verwant met al die mensen die dat ook hebben gedaan. En dan zie je bijvoorbeeld zo'n aquarel van Turner of zo. En in zijn schetsboekje heeft hij het ook gedaan. Dan denk ik, ja, die man deed het ook, ik doe dat ook. Daar bedoel ik niet mee dat ik mij wil vergelijken met hem, maar dat je wel deel uitmaakt van mensen die op dezelfde manier naar de wereld gekeken hebben, een beetje.
Als ik zeg over Christian, van het is een op zich een opgewekte man die overal lekker om zich heen kijkt en vanaf het leven helemaal in zich opzuigt. Dus maar de vraag, dat is maar een interpretatie. Het kan ook zijn dat je best veel moeite hebt met het leven en om daar een soort greep op te krijgen en dat het zich als een soort grote chaos aan je voordoet. Maar dat tekenen en kijken naar juist de manier is om er wat meer van te maken. Het is maar echt toch wel een levensvreugde. Het uiten van levensvreugde en het uiten van hoe mooi licht op de dingen valt, dat is toch wel. Maar er zit ook zeker wel ook wel weer een melancholieke ding, zit ook een klein beetje achter. Christian heeft dus een hele open blik en alles wat zich aandient kan een onderwerp zijn. En ja, ook zelfs de onbelangrijkste dingen, de onooglijkste dingen of de alledaagse dingen kunnen heel bijzonder zijn als je er aandacht aan besteedt. En het mooie van het werk is dat hij dat meedeelt. Denk ik, wat veel goede schilders doen. Dus die open blik wordt meegedeeld, waardoor als jij naar het werk kijkt, je zelf ook zo'n soort open blik krijgt. Dat heb je toch vaak als je in een museum bent. Je ziet een goed schilderij, wat je ergens op attendeert. De waarde van een onderwerp, iets wat mooi is aan de dingen. Dat vervolgens loop je het museum uit. En je kijkt met andere ogen naar je eigen omgeving. Dat is wat schilders kunnen doen. Die kunnen je manier van kijken veranderen. Doordat ze zelf een bepaalde hele sterke, interessante manier van kijken hebben. Als ze er gewoon met plezier naar kijken, dat is mij al voldoende eigenlijk. En als ze er nog meer dingen in vinden, dan is dat ook heel mooi. Maar het is niet zo dat ik ze allemaal dingen op wil dringen of zo, nee. Maar wel dat het over licht en stilte gaat. Misschien is het wel heel mooi, wat ik zo mooi zou vinden, als mensen dan ook eens naar schaduw gaan kijken. Hè? Dat ze naar een schilderijtje kijken met mooie schaduw. En dat ze dan later, als er een mooie schaduw over de tafel valt, dat ze denken, oh, misschien heb je dat nooit echt bewust gezien. Dat zou wel mooi zijn, dat zou ik wel leuk vinden. Maar dat hoeft niet. Nee, dat hoeft niet.